Emmy Hart, 21 september 1952, Paramaribo. Oprichter en directeur, Stichting RUMAS. Emmy Juliette Hart heeft in haar onderwijscarrière van 1975 tot 2007 een belangrijke bijdrage geleverd aan de opvoeding van het Surinaamse kind. Als directeur van de Marie Lefevre Mulot School van 1992 tot 2006, met overwegend drop-out jongeren, gaf ze elke jongere een tweede kans. Hart noemt zichzelf een motivational speaker omdat ze als gecertificeerd communicatietrainer mensen zover krijgt om naar zichzelf te kijken en hun gedrag te veranderen. Met die achtergrond assisteerde zij jarenlang bij het radioprogramma Teles Coroa Versie. Hart maakte een radicale carrière-switch toen ze een roeping kreeg om ontspoorde jongens terug te begeleiden op het rechte pad. In 2009 richtte ze de stichting RUMAS op. Rijk uit naar MAS. Motiveren, adviseren en service verlenen. Harts grootste ideaal is om Suriname drop-out vrij te maken. Met een vrijwilligersteam organiseert ze programma's in leiderschap, verdraagzaamheid en warmte voor elkaar. RUMAS biedt al 14 jaar nieuwe kansen aan schoolverlaters, risicojongeren en jongens die in aanraking kwamen met de justitie. Aan vaders, mannen en moeders, vrouwen wordt ook aandacht besteed. Hart ontving de Rotary Vocational Excellence Award in 2020 en werd benoemd tot ridder in de ereorde van de Palm in 2012. Odo, Mina Roko Mira. Opo Sekisting, Roko ne Chirli Bisma. Arbeid adelt.